bent de beste vader. Bota en mi hotata. Altijd stond je achter mij. Semper bo, tabata para mitras. Je hebt mij leren fietsen. Boasia mi corre by skill. Een vader die nooit opgeeft heeft. On tata nunca entrega. Vader, ik ben trots op jou. Tata mita orgulloso dibo. Ik hou van jou, mi estimabo. Liefde, amor, geduld, paciencia, hoop, speranza. Vertrouwen, confianza, geluk, felicidad. Eerlijk, honesto, familie en familia. Jij bent een inspiratie, bota inspiration. Jij zorgt voor jouw gezin, bota cuidado familia. Ja, jij leerde mij zwemmen, boa a mi landa. Jij leerde mij vissen, boa a mi pisca. Jij leerde mij bij mi auto rijden. Boa a mi core auto. Jij hebt mij grootgebracht met liefde. Boa cria mi amor. Jij bent mijn voorbeeld voor altijd. Bota mi en popa sempre.